In 2024 haalde ik mijn hoogste niveau ooit. Door middel van harder en slimmer trainen dan ik ooit heb gedaan, brak ik in de zomer van 2024 bijna door de magische grens van 400 watt voor 20 minuten heen. Wat resulteerde in een FTP van 373 watt. 5,2 watt per kilo. Een niveau waarbij ik dus redelijk competitief was op het allerhoogste niveau in de gravelwereld. Maar hoe bereikte ik dit? In deze aflevering duik ik samen met mijn coach Michel Kreder dieper in mijn training van 2024 en probeer ik jullie de geheimpjes te delen van mijn training. Om jullie hopelijk ook net even wat sneller te maken. Deze aflevering heeft ook een bijhorende podcast. Jawel, ik ben een podcast gestart. Indekken de podcast heet die. Ik ben redelijk blown away hoe goed die eerste aflevering werd beluisterd en hoe goed erop werd gereageerd. Dus nou ja, wil je dieper in dit onderwerp duiken, ook al is het niet heel wetenschappelijk, kan ik je vertellen. Ga die podcast luisteren. Indekken de podcast. Aflevering 2. Kijk mensen, ik denk dat het belangrijk is om voordat we de diepte induiken met coach Michel het even moeten hebben over wat fundamentals. Daarbij wil ik wel gezegd hebben, ik ben geen coach. Zeker niet. Ik fiets nu bijna 10 jaar. Ik heb heel veel gelezen en heel veel geleerd over trainingsleer. Maar ik blijf uiteindelijk geen coach. Dat gezegd hebbende wil ik jullie wel graag een paar fundamentals meegeven. De basis. Een fundamental 1, ja jongens het is heel simpel, maar consistentie. Consistentie is het allerbelangrijkste. Ook al heb je maar een paar uur tijd in de week, zorg ervoor dat je die uren altijd benut. Ik fiets no matter what in ieder geval 5 keer per week. Dat kan een week van 7 uur zijn of dat kan een week van 20 uur zijn. Maar ik zorg er in ieder geval voor dat ik 5 keer in de week fiets. Als je minder tijd hebt, dan kan het ook 3 keer zijn of 4 keer. Maar zorg ervoor dat je consistent blijft fietsen. Het hele seizoen door. Dit is de basis en het klinkt altijd zo simpel, maar in de praktijk is het best lastig. Want je bent niet altijd gemotiveerd. Kijk, we zitten nu midden in de winter. Het is eigenlijk best wel klote weer de hele tijd. En je moet toch naar buiten en trainen. Daarbij is die consistentie toch heel belangrijk. En daarbij komt ook voor mij fundamental nummer 2. Wees wel een beetje hard voor jezelf. Ga gewoon naar buiten. Ga gewoon die training doen. Ga gewoon op die tax. Daarbij eigenlijk een volgende fundamental. Investeer in een goede smart trainer. Binnen trainen is voor mij echt een gamechanger geweest. Ik kan er niks anders over zeggen. Vooral als je wat minder tijd hebt en je wil wel efficiënt trainen, levert dit zoveel op. Ik kan op dit moment geen leven meer zonder dit ding voor me zien. Ik hoor heel veel mensen praten over dat ze binnenfietsen heel zwaar vinden. En dat komt waarschijnlijk omdat je je dan niet goed genoeg koelt. Dus zorg voor een goede ventilator en zorg ervoor dat je een deur of iets open kan doen. En vind je het dan nog steeds zwaar? Fundamental 2, wees wel een beetje hard voor jezelf. Kom op joh, jij wilt toch beter worden? Dan moet je er ook voor werken. Fundamental nummer 3. Fundamental nummer 3, een hele belangrijke en eigenlijk waar dit hele YouTube kanaal was op gebouwd. Hè. Dames en heren, stel doelen. Doelen zijn het allerbelangrijkste in wielrennen. In ieder geval voor mij. Als ik geen doel heb, dan vind ik het moeilijk om gemotiveerd te blijven om te trainen. Daarom ben ik ook de wedstrijdsport ingerold. Ik wilde doelen hebben, ik wilde wedstrijdjes rijden, ik wilde ergens naartoe trainen. En die doelen die hebben mij zoveel gebracht. Die doelen die hebben ervoor gezorgd dat ik bijna die 400 watt voor 20 minuten aanraakte. Oké, en de laatste fundamental nummer 4. Communiceer met je wederhelft. Het is zo simpel, maar hier gaat het meeste fout, dames en heren. Hier gaat het zoveel vaker fout dan je denkt. Want je wil wel wrijving voorkomen. Ik zou er niet om liegen, daar duiken we zo verder op in, maar mijn leven is best wel een puzzel. Ik probeer heel veel te trainen, ik heb heel druk werk. Dit YouTube kanaal is veel meer werk dan je denkt. Dat is niet even een videootje opnemen, wat editen en online gooien. Maar daarbij probeer ik dus ook nog veel te trainen. En als je dan dat slecht communiceert met je wederhelft, met je vriendin, met je vriend, of ja, misschien ben je vrijgezel, dan heb je dit hele gezeur niet. Dan gaat alles eronder lijden. Als jij de hele tijd ruzie hebt over je training, dan ga jij ook niet volledig goed kunnen focussen op je training. Het mentale aspect is daarbij heel belangrijk en daardoor is het dus super belangrijk om te blijven communiceren met elkaar. En wees ook flexibel hè.
als er van alles moet gebeuren, dan ga je weer terug naar fundamental nummer 2. Wees wel een beetje hard voor jezelf. Stap gewoon in de avond de tax op en ram dan je training er nog uit. Met deze 4 fundamentals, het zijn echt hele simpele dingen, daar probeer ik mij dus altijd aan te houden. Nou, maar jullie komen hier natuurlijk niet voor wat fundamentals en dingen. Nee, jullie hebben dit aangeklikt omdat jullie daadwerkelijk training willen zien. Dus daar gaan we nu aan beginnen. Maar ja, daar heb ik een laptop voor nodig. Dus ik maak mijn training even snel af en dan zie ik jullie thuis achter de laptop. Kijk, toen ik vorig jaar werd gevraagd voor een profploeg, kan je natuurlijk een beetje denken, Douwe, je werd ook een beetje gevraagd voor de marketing. Tuurlijk. Maar ik zag het vooral als een kans om te kijken, hoe ver kan ik het als 30-jarige gast schoppen als je er een jaartje echt hard aan gaat trekken. Alleen er zijn een paar guidelines waar ik me aan moet houden. Ja, ik heb die fundamentals natuurlijk, maar ik heb ook mijn werk. Douwe Doet Dingen vergt gewoon veel tijd, dus ik kan eigenlijk maximaal 14 tot 15 uur trainen per week. Als ik meer ga doen, dat kan af en toe, maar dan gaan jullie, de kijkers, daar ook de gevolgen van ondervinden. Dus 15 uur max. Daarmee zijn coach Michel en ik aan de slag gegaan. Nu duiken we de diepte in hoor mensen, maar Michel en ik gebruikten het Polarized training model. Dat is eigenlijk 20% van je trainingen op hoge intensiteit en 80% van je trainingen op lage intensiteit. En eigenlijk hebben we in de winter dat al aangehouden, want ik wou een seizoen strandrace rijden. Dus ja, de strandritjes waren intensief, dan nog 1 andere intensieve training en dan de rest duur. En dat was in het begin nog wel best wel relaxed. En in januari en in februari zijn we echt begonnen met meer volume te draaien. Op trainingskamp geweest in Spanje en zo de motor langzaam aan te zwengelen voor het seizoen. Maar laten we mijn trainingen induiken. Michel en ik gebruiken het programma Training Peaks. Wel bekend, groot programma, betaald programma. Wordt er niet door gesponsord of zo. Maar er worden zo met heel veel termen gegooid, dus je hebt even een paar moet je onthouden. TSS, dat is een score hoe zwaar je die week hebt getraind. En we kijken zo meteen heel veel naar een grafiek. Dat is je fitness chart. Er zijn 3 dingen heel belangrijk. Dat is je CTL, dat is eigenlijk je conditiescore. Je TSB, dat is je vorm. Dat is het gele lijntje. En je vermoeidheid, dus de ATL, Acute Training Load. Dat is het roze lijntje. Wat dat allemaal precies inhoudt ga ik nu niet vertellen. Dan wordt deze video echt veel te lang. Maar in principe, hoe hoger die scores, hoe beter je wordt. Wij pakken mijn trainingen op in de laatste week van april. De week van Gravel Fondo Limburg. Want hier gebeuren interessante dingen. Dit is een groot blok van 3 koersen achter elkaar. Gravel Fondo Limburg, Traka en Freerides Aken. En hoe ga ik om met die trainingen? Laatste week voor Limburg. Zochten we eigenlijk extra rust op. En in Douwe's situatie betekent rust bezig blijven. En in de maandag, of op de maandag voor Limburg, deden we nog ruim 4 uur. Op woensdag 2 uur. Donderdag eigenlijk ook nog 1,5. Vrijdag een klein rustdagje. En zaterdag nog steeds wel 2 uur. Om te zorgen dat die op zondag een goede dag, of eigenlijk een goede vorm van de dag creëerde. Waardoor het stukje vorm, dus training stress balance, tussen 0 en 10 moest uitkomen. En uiteindelijk lukte dat perfect door die uren te draaien om op 8 uit te komen. Nou, we werken hier eigenlijk toe naar een soort van kleine taper. En hoe zien die trainingen er dan uit? Nou ja, op maandag doe ik nog 4 uur duur. En een duurrit is gewoon een duurrit. Dat doe je op een lage hartslag. Dat doe je op een tempo dat je gewoon nog kan praten. Op woensdag heb ik 2 uur over-unders gedaan. Dit zijn 3 blokjes van ongeveer 10 minuten. 30 seconden boven je FTP, 30 seconden onder je FTP. En dit zijn trainingen die voor mij heel erg werken. En de dag daarna hebben wij de nog zwaardere intensiteit opgezocht. Met VO2 max blokken. Dit is een training met 2 keer 2 minuten hard en daarna 80-40's. Ja, hangt er een beetje vanaf in welke tijd van het seizoen en wat er in de week past. Maar we doen vaak 80-40's, dus 80 seconden hard en dan 40 seconden rustig en dat dan herhalen. 40-20's, ja, je kent ze allemaal wel. 40 seconden hard, 20 seconden rustig. 30-30's. Hoge intensiteit, kort herstel en dat dan heel vaak herhalen. Totdat je eigenlijk bijna niet meer kan. En verder zien mijn trainingen er eigenlijk niet heel ingewikkeld uit. Terug naar de periode tussen Gravel Fondo Limburg en de Traka. De wedstrijd op zondag en uiteindelijk de Traka op zaterdag. Dan zitten er natuurlijk nog maar 5 dagen in plaats van de week daarvoor dat je nog 6 dagen hebt omdat hij op zondag viel. En uiteindelijk willen we dan natuurlijk in de week nadien weer op zo'n soort training stress balance uitkomen. Nou, hoe gaan we dat dan doen? Want je hebt nog een reisdag.
Van de reisdag moet je natuurlijk ook weer herstellen. Je moet überhaupt van Limburg herstellen. Dus uiteindelijk zijn we op maandag of 2 uurtjes. Dinsdag nog 1,5. En op donderdag en vrijdag toen je daar was nog goed de kleine 2 uur. Met vooral minder intensiteit. Dus vooral een beetje bezig blijven. En wat ik je daar ook meegaf was... voel ook gewoon wat je voelt. Dus data gaat eigenlijk de goede kant op. Maar zorg dat je benen gewoon ready zijn richting donderdag, vrijdag. En trek nog een keer sprintje als je zin hebt. Of rij een klein beetje door om de spanning erop te zetten. Waardoor dus de vorm, oftewel training stress balance, op plus 14 uitkwam. Waardoor je eigenlijk wel de frisheid meenam gedurende de week. Dit waren wel hele zware weken voor mij. Dit was echt wel qua belasting. Kijk, ik had het voordeel dat Gravelfondo Limburg was wat korter. Dat ligt mij misschien wat beter. Ligt denk ik iemand die sowieso wat minder uren in de week traint, ligt een kortere wedstrijd je wat beter. Dus die wedstrijd duurde uiteindelijk 3 uur 10 minuten. En ik had een heel goed gevoel tijdens die koers. Trakka heb ik me echt onderschat in hoe lang en hoe zwaar die wedstrijd is. Dus ik heb mezelf daar een beetje opgeblazen en ook vooral niet strak genoeg gezeten op de voeding. Wat heel belangrijk is tijdens wedstrijden in het algemeen, maar vooral tijdens langere koersen. En de week daarop hebben we ook nog 3 Rides Aken gedaan. Maar je lichaam, als je het wel de rust geeft en de ruimte geeft om daar overal van te herstellen, dan kan je het wel gewoon aan. Dat vond ik een heel toffe realisatie. Waarschijnlijk als we een paar dagen niks waren gaan doen, dan was het weer te weinig. Dus ergens moesten we natuurlijk een balans gaan zoeken tussen wat blijf jij dan nog doen. Gemiddeld natuurlijk trainingsweken tussen de 13, 14, 15 uur. En uiteindelijk een race die extreem langer is. Ja, wat ga je dan nog doen? Want je moet natuurlijk wel herstellen. En dan is het inderdaad wel grappig om te zien, je hoeft niet zoveel te doen. Hetgene wat je moet doen is bezig blijven. Daar hebben we een best wel lang blok gehad met wedstrijden. Dat zie je ook best wel doorlopen tot juni. Daarmee ben ik volgens mij even een tijdje ziek geweest. Heel hard geprobeerd in te halen. En hebben we eigenlijk voor mijn doen echt een paar weken gedraaid. Dat waren mijn grootste weken van het jaar. Op trainingskamp na, maar gewoon 2 weken 20 uur. Ja, de laatste voorbereiding voor het tweede grote wedstrijdblok met Singen, Gravel Suisse en de Gravel 150. En dat heb ik ook echt aangepakt als een prof. Dus dat was 2 keer ruim 800 TSS. Wat gewoon echt heel veel van je lichaam vraagt. Vooral van mijn lichaam. Ja. Maar het was voor mij ook een soort van experiment. Als je er echt alles voor gaat laten. Echt leven als een prof. En daarin bedoel ik trainen en verder op de bank zitten. En zo min mogelijk fysieke inspanning doen. Dus eigenlijk naar de supermarkt lopen, dat doe je al niet. Je gaat op de fiets. Niet. Nee. Of je laat het iemand anders doen. En extra goed ook letten, iets wat wij sowieso doen, is letten op de data die een wearable je geeft. Wat ik daar echt uit heb gehaald is dus dat als je echt alles goed doet en je leeft er echt compleet 100% voor, wat echt onmogelijk is als je een baan hebt in mijn hoofd, dan kan je wel zulke soort belasting aan voor langer dan een week. En misschien ook wel goed om aan te halen dat het natuurlijk nog een beetje pas en meten was, waar we het in het begin al over hadden. Het stukje 90 CTL, dat was eigenlijk de eerste stap naar vaak even een terugstapje moeten zetten. Dan is dit natuurlijk de stap extra die we eigenlijk zochten natuurlijk. Maar door wat ruimte te zoeken, vooral een herstel, want daar gaat het nu natuurlijk eigenlijk om, kon je hem wel zetten. En dat is natuurlijk wel mooi om voor jou natuurlijk ook om mee te maken. Dat je eigenlijk de 100 CTL aantikt. Dat is natuurlijk ook wel weer een magische grens, de dubbele nullen. Precies. Dus nee, dat ging eigenlijk, denk ik wel. Dan voel je je wel echt een professional. Ik had nog nooit zulke hoge waardes gezien, behalve toen ik fietscourierde, lang geleden. Maar, je moet gewoon heel veel fietsen, dan hou je het ook. Maar het wil dus niet zeggen dat je altijd beter van wordt. Daar komt het eigenlijk op neer. Nee, maar met gestructureerd trainen die nummers halen, dat vond ik wel echt dat vond ik heel gaaf. Nummertjes, want mensen die zitten er natuurlijk allemaal op te wachten. Na deze periode doe ik dus 3 wedstrijden. Die wedstrijden die gaan gewoon, daar kan je de video's voor kijken hoe die wedstrijden gaan. Daarna ga ik direct op zomervakantie, zoek ik een week rust op. En na die week rijd ik mijn beste waardes ooit. Is dat echt een opstapeling van al die uren die je er eerst in hebt gedaan? Of is het... Zonder die trainingsuren was je er nooit gekomen natuurlijk. Want je zoekt een bepaalde belasting op. Dus je daagt je lichaam natuurlijk uit. Om, eigenlijk wat we daarvoor natuurlijk willen. Met rust of rustige momenten. Zorgen dat je lichaam adapteert, herstelt. En dus het stapje beter wordt. En dat weekje vakantie heeft je dus blijkbaar nog meer goed gedaan dan dat we eigenlijk dachten. Of tenminste, we waren eigenlijk op dat moment niet eens mee bezig. Want je ging gewoon op vakantie. En daarna rij je inderdaad je beste 20 minuten waarde ooit. Dus bijna 400 watt voor 20 minuten. Ja, dat is echt bizar hard.
Ja, ik was ook echt compleet door blown away. Het is heel grappig dat je aan het begin van het jaar, dan doe je blokjes op Zwift, bij wijze van spreken, 400 watt. En dan denk je na 2 minuten, dit moet nu stoppen. Ja. En dan rij je het, in augustus rij je dat bijna voor 20 minuten. En ik moet wel bijna hierbij zeggen, dit was dus super fris, in hele mooie omstandigheden, op een klim. Alles kwam eigenlijk bij elkaar, daar komt het op neer. Precies, precies. Ja. Kijk, en normaal gesproken zou je natuurlijk nooit voor een evenement of een doel een week ertussenuit gaan. Dat doe je gewoon niet. Dus Nee. die week, misschien ook omdat je het een beetje loslaat en komt alles samen. Waardoor je natuurlijk wel een mooie waarde rijdt. En natuurlijk wel goed dat je deed, want hij was eigenlijk helemaal niet gepland. Zodat je wel ziet van, het werkt dus wel. En soms is dat natuurlijk ook wel voor goed om mee te maken. Je kan een heel mooi plan hebben, maar sommige dingen werken wel en sommige soms net niet. Ja, dat kan, weet je wel, niemand is perfect. Maar dan is het natuurlijk wel goed om te zien dat je dit wel in je hebt zitten. Daarna heb ik het niveau eigenlijk niet kunnen vasthouden. Daar had ik echt wel moeite mee. Ja. Misschien ook wel omdat het echte leven me kwam inhalen. Want ik kon niet het hele jaar profielrennetje spelen. Er waren meer zakelijke verplichtingen. Het zat je gewoon soms ook wel tegen, weet je wel. Soms zit je in een spiraal, gaat alles perfect. Het gaat alleen maar omhoog. Maar soms zit je er net niet goed in en val je een beetje naar beneden. En dan is wielrennen natuurlijk ook weer heel hard. Heel oneerlijk kan het dan zijn. Dat je eigenlijk met dezelfde intenties wel natuurlijk een stapje terug moet doen. Ja, en helaas kwam dat voor jou niet op het juiste moment. Nee, is er een juiste moment? Het hoort erbij, hè? Het is onderdeel van de sport. Maar ja, dus je ziet gewoon dat ik steeds meer moeite krijg met de koersen, met de inspanningen. WK Gravel kon ik gewoon niet het niveau halen wat ik dacht dat ik ging halen. Dus dan rij je jezelf misschien ook een beetje over de kop. Af en toe gaf je aan misschien net even iets minder fit te zijn, minder herstellen. Alles moet nog steeds op dat moment op zijn plek vallen natuurlijk. Dus we hadden soms denk ik wel wat intensiever contact daar zo, om gewoon een beetje te zoeken van wat zien we in data. Maar wat zegt jouw gevoel eigenlijk? En het was eigenlijk dan weer net niet. Ja, dat is zonde natuurlijk. Uiteindelijk kijk ik wel heel erg positief terug op dit jaar. Ik heb meer getraind dan ooit. Ik heb me fitter gevoeld dan ooit. En ook al is het profleven met mijn YouTube-bestaan heel ingewikkeld te combineren, het is mij wel een groot deel van het jaar gelukt. Nou, daar ben ik heel blij mee. Ik denk alleen wel dat de realisatie voor mij moet zijn, is dat je het niet allemaal kan doen. En daar ben ik dit jaar mee bezig om dat beter vorm te geven. Tot de conclusie van dit seizoen is dat mijn lichaam heel erg goed kan luisteren naar training. En dat het zich er ook echt goed op kan aanpassen op een grote belasting. Maar je moet het wel werkbaar voor jezelf houden. Dus dat denk ik in plaats van een heel seizoen lang proberen te verbeteren en te pieken, is het denk ik handiger om volgend jaar 2 momenten in het jaar echt uit te zoeken. En daar op een langere en rustigere manier naartoe te werken. In plaats van dat alles zo lang mogelijk door te trekken. Maar ik ben er heilig van overtuigd dat er nog een stapje bovenop kan. Dat is altijd een vraag natuurlijk. Zeker. Maar we gaan het in ieder geval wel proberen. Als je kijkt naar dit jaar en inderdaad ook vorig jaar, heb je echt wel mooie stappen gezet. En ik denk dat we heus wel weer nieuwe kansen kunnen zoeken om weer een stapje te gaan zetten. En dat is natuurlijk wel belangrijk dat we die moeten proberen op te zoeken. Bijvoorbeeld voor zo'n 20 minuten waarde. Als je daar zo dicht bij die 400 zit, dan wil je dat wel een keer gewoon proberen te halen. Zullen we dat dan als doel nemen? Gewoon misschien. 20 minuten hard mogelijk. Ja, vind ik wel moeilijk hoor. Want data is natuurlijk... dat is ook niet alles. Nee, en 20 minuten waarde is ook weer niet alles. Weet je, uiteindelijk wat je zegt in zo'n wedstrijd, je moet ook 4 uur hard kunnen. Om terug te gaan naar het complete verhaal. Als je kijkt naar mijn data van dit hele jaar. Welke lessen leren we daarvan met betrekking tot gewoon de wielrenner die zichzelf ook wil verbeteren? Wat kunnen we hier aan harde data laten zien van dit werkt echt? Als je kijkt naar, het ligt ook een beetje aan hoeveel tijd heb je en wat deed je al. Weet je, als je natuurlijk kijkt naar een beetje polarized trainingsmodel, dat is wat wij natuurlijk ook mee starten. Gebruik korte intensieve sessies. Dus ga naar buiten, rij op Zwift en leef jezelf even uit in een uurtje. Heb je dat toevallig net niet? Maak gebruik van woon-werkverkeer. Weet je, allemaal een beetje ik zou zeggen bijna de standaard dingen. Maar het is eigenlijk best wel simpel. Wanneer je gewoon wat meer doet of je traint intensiever en er ligt genoeg rust tussen. Dat is eigenlijk de tweede stap die je moet opzoeken. Dan ga je weer progressie boeken.
kijk, trainen is niet heel ingewikkeld. Mensen vragen dan soms, welke training doe jij? Wat maakt jou dan beter of zo? En dan kijk ik naar de trainingen die jij mij voorschrijft. En dan is het eigenlijk allemaal super simpel. Het is echt geen rocket science. Nee. Maar aan de andere kant juist weer wel. Want dat iemand met jou meekijkt naar je fysieke situatie en hoe jij op training reageert, of er adaptatie in zit, of juist niet. Dat maakt mij echt een betere fietser. En dat vind ik een heel tof proces, om dat nu ook zo op die manier terug te zien. Nou, ik kan het een beetje zien als een soort spelletje. Ik bedoel, uiteindelijk, de trainingen, ze zijn hier bijzonder. Iedereen zou ze bij wijze van spreken kunnen verzinnen. Maar uiteindelijk moet je ze doen. En uiteindelijk waar wij natuurlijk altijd naar op zoek zijn, is jou op sommige dagen natuurlijk zo aan het werk zetten. Zo moet je het natuurlijk een beetje zien. Dat daar omheen natuurlijk weer voldoende rust is. Want uiteindelijk kan je natuurlijk heel veel trainen. Maar als je nooit rust neemt, en daar zit vaak het gevaar, ga je niet beter worden. En ik denk dat wij dat heel goed doen. Dat, ik schrijf wat voor, soms doe je wat meer. Maar dan af en toe appen we even van, joh, hey Douwe, misschien is het nu goed om even een rustdagje te nemen. Of doe even een paar rustigere dagen. Zorg dat je weer herstelt. En ik denk dat we dat heel goed onder controle hebben de laatste tijd. Ja, absoluut. Ja, zeker. En dat vind ik ook echt de meerwaarde van een coach. In plaats van werken met een programma of het zelf allemaal uitzoeken. Nou, dit is een veel groter document geworden dan ik dacht. Maar ik hoop dat jullie dit leuk vonden. Een complete deep dive in mijn training van vorig seizoen. Ja, en nu is het doel is beter worden natuurlijk, hè. Beter worden dan vorig jaar. Nou, ik ben hard op weg. En daar ga ik vast en zeker nog een video over maken. Absoluut. Vonden jullie dit leuk? Vonden jullie dit leerzaam? Laat het mij vooral weten in de comments. Ik maak normaal namelijk nooit van dit soort video's. En ik ben heel benieuwd hoe jullie daarop reageren. Vonden jullie dit heel leerzaam? Vonden jullie het luisteren totaal niet interessant? En moet ik gewoon weer andere soort video's gaan maken? Let me know. En wil je hier nog dieper induiken? Ga dan die aansluitende podcast van Indekken de Podcast luisteren. Veel meer tips. Ook al iets minder wetenschappelijk, denk ik. Maar hey, laat een duimpje achter. Abonneer je op het kanaal. Helpt mij super. En wil je nog meer doen? Word dingendoener via Petje Af. Tot de volgende video. Over voeding. We gaan door met leren. Gaaf.